Samen met gemeenten werkt de provincie Limburg aan steden en centra waar mensen nu en in de toekomst graag wonen, werken, leren en verblijven. We laten zien wat er allemaal gebeurt en hoe de nieuwe initiatieven tot stand komen. Simpelveld, op een steenworp afstand van Parkstad gelegen, ligt in de snelst groeiende toeristische regio van Nederland. De directe omgeving biedt tal van mogelijkheden voor dagtoerisme. Daarnaast ligt Keizerstad Aken om de hoek. Maar nog mooier is de ligging en de natuur van Simpelveld, met als bonus dit prachtige uitzicht. We staan hier in Simpelveld op uitzichtpunt De Huls, met een heel mooi uitzicht op uitlopers van de Ardennen en de Eifel. Het is al een mooie plek. In potentie is er heel veel aanwezig om er nog een fraaiere plek van te maken. We gaan hier wandelpaden aanleggen, zodat er een betere verbinding komt met de omgeving, met de prachtige wandel- en fietsroutes die hier zijn. En we gaan ook een uitzichtpunt aan die kant maken met informatie over natuur, de omgeving en het Romeinse verleden. Een andere bijzondere plek ligt aan de overzijde van de Huls. Hier rijdt de Zuid-Limburgse stoomtreinmaatschappij over de historische Miljoenenlijn. Om de geschiedenis nog meer kracht bij te zetten wordt de rijksmonumentale draaischijf uit 1929 gerestaureerd. Ja, dat is voor ons echt een lang gekoesterde wens. Enerzijds heel functioneel dat wij onze locomotieven kunnen omdraaien. Maar anderzijds verhoogt het ook de attractie- en museumwaarde hier van de Miljoenenlijn. Zo. Ja, dit is een van onze mooiste pronkstukken. Een van onze stoomlocomotieven, gebouwd in 1914, dus ruim 100 jaar oud. Een uniek stukje trein ook in Nederland. We staan hier in onze werkplaats. Hier worden onze locomotieven en treinen onderhouden. Het kloppend hart van de Miljoenenlijn. En dat willen we graag aan onze reizigers, onze gasten laten zien. En daarom gaan we de werkplaats openstellen voor die gasten, maar wel op een veilige en verantwoorde manier. Parallel aan de route van de nostalgische Miljoenenlijn kan vanaf binnenkort ook de Kalkbaan worden gevolgd. Deze fietsroute brengt bezoekers tot in Aken. De sportievelingen op de fiets passeren dan ook Bocholt. Die kern van de gemeente Simpelveld krijgt een flinke impuls. Om Bochels toch wel levendig en aantrekkelijk te maken, gaat er van alles gebeuren. Ja, de kern die wordt helemaal aangepast. Dat ook luxere uitstraling gaat weer voor het dorp. Het mooie van het plan is dat we met de bewoners en met de ondernemers en met de gemeente dat we gewoon samen een heel mooi plan kunnen maken. Dat we het ook leefbaar kunnen houden en kunnen maken, ook voor de toekomst. Aan de Wilhelminastraat in Bocholt heeft ook het rijke Romeinse verleden een plek gekregen. Dit Romeins museum maakt onderdeel uit van het plan om de historie zichtbaarder en tastbaar te maken. Wat natuurlijk fantastisch is, dat ze hier een hele hoop herinneringen hebben die teruggaan tot in die Romeinse tijd. Het landschap beleven, het verhaal erachter. En wat op dit moment gebeurt door de ondernemers hier in Simpelveld en specifiek in Bocholt, dat we gaan kijken hoe kunnen we nou dat Romeinse verleden vertalen naar eigentijds ondernemerschap. En dan speelt toerisme en recreatie natuurlijk een hele belangrijke rol. In Simpelveld is er volop aandacht voor de historie, maar ook voor de recreatie en verbeteringen van de ruimtelijke kwaliteit. Op deze manier wordt daar optimaal geïnvesteerd in de toekomst voor inwoners en bezoekers in de snelst groeiende toeristische regio van Nederland.